Nog lang net alle campings, bungalowparken en andere vakantiebestemmings in Friesland zijn volboekt. Camping De Kuilaat in Koudem is nog maar voor 20% bezet. Op de eerste dag van de schoolvakantie is het mooi waar, maar na een meer voorseizoen had toeristisch Friesland dus nog geen topdrukte. Waarnemend burgemeester Schat de Boer van Vlieland vindt het onacceptabel dat Doeksen onrendabele oertocht naar de eilanden skrost. De rederij Doeksen zit in financieel zwier waar. Schat de Boer wil in geerwerking maar Skilge zo gauw mogelijk een oplossing vinden voor het probleem. De Hege Riet had het cassageverziek in de zaak Marinus Ooms afgewezen. De haatvertochte wie het net eens met het vonnis van het gerechtshof. Verleden jaar werd er in Hege beroep veroordeeld naar 18 jaar cel voor de moord op Marinus Ooms. Die werd in oktober 2006 met een mes om het leven bracht in zijn huis in Houderwijk. Bauke Mollema van Ljouwert staat in de Tour de France op het derde plak in het klassement. Hij staat op 1 minuut 44 achter gele truitdrager Froome. Mollema finishte juster als 8e in de Zwierenberg-etappe in de Pyreneeën. De Orenfries Luwe Westra hier dreig en staat nu 178ste in het klassement. Joen en vannacht rustig en onbewolkt waar. Het wordt 10 graden. Morgen zinnen en 21 graden. Een matige wind vanuit het noorden.